Je kijkt naar het Weerjournaal van Weerplaza. Wat wolkenvelden boven Nederland, veelal is dat sluierbewolking waar de zon wel doorheen schijnt. Dat betekent dat we vanochtend de zon echt wel regelmatig gaan zien. Het blijft ook droog en de temperaturen lopen op naar zo'n 17 graden. Weinig wind uit een zuidelijke richting. Vanmiddag neemt de wind misschien een fractie toe, maar het stelt nog altijd niet heel veel voor. De zon schijnt van tijd tot tijd. Er zijn ook sluierwolken, later ook wat stapelwolken. 23 tot 25 graden en tegen de avond zou er in het uiterste zuiden een regen of onweersbui kunnen vallen. Ook vanavond kan daar een bui vallen. De temperatuur blijft lang boven de 20 graden. Het grootste deel van het land houdt gewoon een droge zomeravond. Weinig wind nog steeds. Ook morgen niet veel wind. We beginnen de dag dan met meer wolken. Hier en daar kan een enkele bui vallen. In de loop van de dag is er ook ruimte voor zon en dan loopt de temperatuur meteen op naar een zomerse waarde rond 25. Graden. Zondag beginnen we de dag met zon. Laat op de dag in het binnenland misschien een bui. 22 tot 25 graden. Nog steeds prima Nederlands zomerweer. En eigenlijk geldt dat ook voor de maandag en de dinsdag. Maandag is droog, dinsdag neemt de kans op een bui toe. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl